juiste manier het doen. When we flew over yesterday, Toen wij hier naartoe vlogen gisteren, we're thinking about an aeroplane. dan dachten we aan zo'n vliegtuig. And in every service, En in elke dienst, God knows where He wants to take the people, daar weet God waar hij de mensen mee naartoe wil nemen. what He wants to say to them. Wat hij tot hen wil zeggen. And usually He'll tell the pastor where He wants the service to go. En hij vertelt de voorganger waar de dienst naartoe zal gaan. And if you lead the worship in your church, En als jij de aanbidding leidt in jouw gemeente, you have to have the same vision as the pastor. dan moet je dezelfde visie hebben als de voorganger. And go where the pastor wants to go. En ga waar de voorganger wil dat we gaan. And there is a principle when the aeroplane is getting ready to take off. En het is een principe, wanneer het vliegtuig dus klaar is om op te stijgen, You prepare beforehand, like we prepare. dan bereid je je daarvoor, hè, je maakt je koffers klaar en Like Tom said. zoals Tom er ook zei. And then when you get on the aeroplane, En wanneer je op het vliegtuig aan boord stapt, you know that there's a lot of power and a lot of energy en dan weet je dat er heel veel kracht en energie nodig voor is, to enable the aeroplane to take off. om het vliegtuig zeg maar de lucht in te krijgen. And then as it goes up, En als het de lucht in gaat, gradually all the force comes off dan komt zeg maar die krachten vrij. until when you're up in the sky, you kind of like you can be cruising. En wanneer je dan zeg maar boven in de lucht bent, dan als het ware dan cruise je zeg gewoon maar door. So think of it that the pilot of the plane is the pastor. Dus denk eens even, de piloot is als de voorganger. The co-pilot is the worship leader. De medepiloot is als de aanbiddingsleider. The worship team are all the stewards En het aanbiddingsteam, dat zijn als het ware de stewardessen en al het personeel wat er omheen hangt. And the main objective for the worship team Maar het gezamenlijke doel van het aanbiddingsteam is to hand over the service to the pastor is om de dienst over te dragen aan de voorganger at the high point of the worship. op het hoogtepunt van de aanbidding. And then from there the pastor can take the service and God can speak to people and great things happen. En vanaf daar kan de voorganger de dienst verder nemen en dan kan God geweldige dingen doen. And you will know that you can't get up there just with no energy and no power. En je weet dat je daar niet zomaar even kan komen zonder energie en zonder kracht. That is why we follow the principles. En daarom volgen wij ook de principes. But obviously you'll know that if you do this every week, En je weet, als je het elke week doet, you can get tired of doing the same thing. And dan word je wel eens moe van altijd hetzelfde moeten doen. so we have two main problems. Dus we hebben twee problemen. We know the principles, We weten de principes, but how do we make it go smoothly? maar hoe kunnen we het zeg maar op een goede wijze doen? So that people have a good, ride. Zodat de mensen er echt ook in mee kunnen gaan. And how do we keep it fresh so we don't get bored? En hoe kun je het fris houden zonder dat het vervelend wordt? I'm going to ask Dan.